Ja, Bij een symbolische stekker in het stopcontact waard van de morgen het eerste zinnenpark in gebruik nam. Hierna moeten er nog eens 12 roenom in de provincie online worden. Met een onlis van de 34.000 zonnepanelen wil het waterschip een flinke energiebesparing behelpen. Nou, hier in Ljout lezen er een dikke 5000, dus het is echt een groot gedeelte hiervan. Nou, wij gebruiken hier in Ljout ontzettend volle energie. Maar wij voldoen hier toch gewoon uw duurzaamheidsdoelstelling met haast 20%. Dus wij kunnen uw energiekosten wat dat betreft met 20% naar beneden helpen. De zonneparken van het waterschip worden online op stikken groen die het oors leegbouwen zonden. En daar waar op orenplakken altijd een soort discussie is hoe de onlis van de parken binnen dit soort plakken eens ideaal. Dat zei al eerst directeur Pechtold van GroenLeven. Dat de parken van het waterschip onleidt. We zijn als Nederland een soort Singapore aan de Noordzee. Heel dicht bevolkt. We willen allemaal wonen, we willen industrie, we willen recreatie. En we willen akkerbouw. Dus je moet met elkaar bespreken hoe willen we dat nou indelen. En het zou onzin zijn om zonnepanelen over hele duurzame grond te leggen. Maar ook andersom, als je gaat landbouwen op verschaalde grond, is ook weer niet goed. Dus gezamenlijk moet die discussie aan. En dit zijn de beste uitvindingen. Verwees de grond dat aan te pakken als eerste. Hier op deze RWZT hebben we sowieso nog een verweesde ruimte, loze ruimte. Wat gasveld weer. Nou, en daar lezen ze op. En daarnaast hebben we ook nog ruimte om eventueel de RWZT uit te breiden, mocht dat noodzakelijk wezen.